Good morning, everybody. Goedemorgen allemaal. I know it's not morning for everybody, but it's Sabbath morning here. Ik weet dat het niet overal ochtend is nu, maar hier is het Sabbatochtend. And here is Arkansas in the United States. En hier betekent Arkansas in de Verenigde Staten. Let's open with a word of prayer. Laten we beginnen met gebed. Dear Lord, we want to thank you Lieve Heer, wij willen u danken. as you continue to teach us Omdat u ons blijft the onderwijzen. truth Omdat u ons de waarheid onderwijst. as we're confronted with our own emotional response to that truth. En ook als wij daarop reageren, op de waarheid die wij ontvangen, We are still grappling with our own response to the changings that are happening in our lives. merken we dat we moeite hebben met het aanpassen van ons leven. Our understanding of what is right and what is wrong En moeite hebben ook met het begrip van wat goed en slecht is. is still fragile. Dat begrip is nog steeds erg We kwetsbaar ask en that you fragiel. would continue to guide and direct us, We vragen u dat u ons blijft leiden en een richting geven. and that we would be patient with one En another dat we geduld met elkaar mogen hebben. in this process of growth. In dit proces van dit groeien. In Jesus' groeien. name, we ask for blessing today. In Jezus' naam vragen we om een zegen vandaag. Amen. Amen. So this is the second camp meeting in Dit is de tweede campmeeting in een serie die vorige week begon. This is the second camp meeting in the United Dit States. is de tweede campmeeting in de Verenigde Staten. Last week we were in Florida, this week we're in Arkansas. Vorige week waren we in Florida, nu bevinden we ons in Arkansas. As we did last week, we have an in-person meeting here, and we're going to Net als vorige week hebben we ook hier go ahead. een bijeenkomst met mensen. Niet alleen online, maar ook in persoon. And we're going to have a discussion amongst ourselves with translation, of course. En we zullen hier een discussie met elkaar hebben. We zullen uiteraard voor vertaling At zorgen. least for the time being, I'm going to carry on the discussion that we had last week. We zullen vooralsnog de discussie die we vorige week hadden hier voortzetten. You remember the conversation began with a question. Als we ons goed herinneren, de discussie van vorige week begon met een Of specifieke how a vraag. member would behave on the Sabbath. Over- It's about Sabbath observance. De vraag ging over het houden van de Sabbat. Hoe houden wij de Sabbat? And the question was centered around this person's schooling or their college. En de vraag ging specifiek over hoe om te gaan met school en het volgen van college. And rather than simply answer the person's question about the rules and regulations of Sabbath keeping, In plaats van eenvoudig kort de vraag van de persoon te beantwoorden, I hope we can all remember hoop ik dat we ons allemaal goed kunnen herinneren that I suggested the more interesting question dat ik voorstelde dat er eigenlijk een nog interessantere vraag is. was why the member was asking that question in the first place. Namelijk de vraag waarom deze persoon deze vraag überhaupt stelt. Like many of you, I've been an Adventist
for many years. Net als velen van jullie ben ook ik een Adventist al voor geruime tijd. I've been in the movement for a long time. Ik bevind me ook al in deze beweging voor een zeer lange tijd. And I think it's fair and reasonable to say En ik denk dat het eerlijk en oprecht is om te the zeggen vast majority of us, if not all of us, dat de meeste van ons, als niet allemaal van ons, know the rules and regulations of Sabbath keeping. dat we allemaal de regels van het houden van de Sabbat kennen. So on the surface, Dus aan de oppervlakte, op het eerste gezicht, the question might appear redundant, lijkt de vraag erg because we should all know the answer to that question. So our discussion was focused upon why Overbodig. the question was being Het asked. lijkt een erg overbodige vraag, omdat we de vraag op het antwoord wel lijken te kennen. Maar de vraag is, waarom werd deze vraag gesteld? I don't know what was in the mind of the person who was asking it. I didn't consult with them, so we are assuming some things. Ik ken niet alle details over wat er in de gedachten van deze persoon omging. Ik heb niet uitgebreid gesproken met deze persoon, dus sommige dingen nemen we even aan voor wat ze A zijn. principle that I think all of us are aware of Een deel van waar we allemaal ons bewust van zijn that waarschijnlijk. sometimes we may forget Soms kunnen we dat vergeten. is that the personal is political. Namelijk dat het persoonlijke ook politiek is. So I just want to ask what that means for some people here. Ik wil hier aan de mensen hier aanwezig vragen wat dat voor deze mensen betekent. Het persoonlijke is politiek. Because some people flip that phrase around and say the political is the personal. Sommigen draaien dat gezegde om en zeggen het persoonlijke is politiek. So there are two key words, personal and political. Er zijn twee kernwoorden, persoonlijke en het I just politieke. want to ask people what they understand that phrase or term to mean. En ik wil hier mensen vragen wat dat gezegde voor hen betekent. Bob, how do you understand that phrase? Bob, kan je mij uitleggen hoe je dat gezegde uitlegt? Just so somehow, when I ask a question and you have to give a second for the translation. Translator to speak, so. To me, it means that your understanding is universal. You don't have a personal life that's segregated from what you understand politically in the events that are externally. So Bob zegt het volgende. That you can't separate your personal experience. Je kunt je persoonlijke ervaring niet scheiden. Your personal views. En je persoonlijke standpunten. From what you see in the world. Politically and socially speaking. Van wat je in de wereld ziet op politiek en sociaal gebied. Is that fair representation? Yes. You want to say some more? Not right now. Okay. Sarah, what do you understand the personal is the political to mean? Sarah, wat betekent het persoonlijke is politiek voor jou? What I understand is what I think means privately is the views can be the same as what is happening externally, right? In the world. Just say that again. What affects you personally? Yeah, it's also the same as what is happening in public. You can't separate the two. So Sarah said, what affects her personally? Sarah zegt dat wat haar persoonlijk beïnvloedt is the same thing that affects people publicly. Is hetzelfde wat iedereen beïnvloedt. And you can't separate them. En je kunt ze niet van elkaar scheiden. Anyone else? Does anyone else want to give their understanding of personal is political? Is er nog iemand anders die zijn idee over wat persoonlijk en politiek
I'm just going to go with Linda because I want. Okay, then. Linda, Linda. just a little bit louder. My answer is a little more simplistic than I you live up to what you believe, what you believe in your heart is how you live and they all section. And if you have a good understanding politically of what is right and wrong, you're living up to that, through your actions. Okay, so Linda zegt het volgende. the personal is political means Het persoonlijke is politiek betekent, when you see what's happening in the world in politics, als je kijkt naar wat er in de wereld en in de politiek gebeurt, you align your personal life dan breng je je persoonlijke leven in lijn. with what's correct and right Daarmee. politically and socially. En zie wat correct en wat niet correct is op sociaal gebied. Is that a fair representation? Okay. Alyssa? Alyssa. That a person's, the personal principles are reflected in a person's dealings with others. So I think Alyssa said something really similar to what Linda said. Alyssa zei iets vergelijkbaars over hetzelfde wat Linda zei. So I'm not going to repeat what she said. Dus ik zal niet herhalen wat zij zei. And someone online said, I wish I was there to answer in person. En iemand online in de chat zegt, ik zou wensen dat ik hierbij was So I do understand om de vraag the ook te mogen beantwoorden. the stress that people online are feeling because they're all shouting their answers out and I'm not able to hear. So I apologize for that. En ik begrijp dat het voor mensen online lastig is, dat ze graag een antwoord willen geven op deze vraag en dat dat niet mogelijk is. En ik snap hun frustratie, maar we moeten er even mee omgaan op deze Okay, manier. anyone else? Iemand anders nog? Input? So is the word political a good word in that statement? Is het woord politiek in deze statement, is dat een goed woord? So we've got no, Mensen zeggen nee. yes, someone says no, Iemand zegt nee, iemand zegt ja. yes. Ja. So it depends. Hangt er vanaf, zegt iemand anders. Okay, so there's a mixture of yes and no. I guess it depends upon what a person understands the phrase even to mean. Hier in deze groep zijn er verschillende antwoorden, ja en nee. En dat hangt waarschijnlijk af van wat de persoon, hoe de persoon deze statement definieert. So I'm going to try to collect those thoughts together. Without imprinting, which is difficult, my own thoughts. Zonder mijn eigen gedachten te delen, So all of us experience the world. wil ik We interact with it. het volgende delen. En alle van ons zijn in interactie met de wereld, met By the world, I mean society. met de wereld bedoel ik de samenleving. And if I were to put it simply, society is managed or controlled by the government. En om het eenvoudig te zeggen, samenleving wordt geregeerd door de regering. Like the United States, We zijn nu hier in de Verenigde Staten, which promotes the idea that they have government. en Amerika promoot het idee You can finish the last bit. dat zij een regering hebben. Loud. By the people. Een regering door For the people. het volk, voor het volk. One more. Okay, so we'll begin. You have government Ja, of the je hebt een people. regering So the government comes from the people. van het volk. Regering van het volk. Second one.
by the Door people. het That volk. means the people elect the government. Een regering door het volk. Dat betekent het volk verkiest de Third regering. one. For the people. En een regering So voor the het government, volk. sorry, so the government serves the people. Dus de regering dient het volk. And we call that a democracy. En dat is wat wij een democratie noemen. So even though if we were to say that the United States is the epitome of good governance, Als wij zeggen dat Amerika those three, ultieme definitie the is van ethos hoe je een, of the hoe American een land system, those three points, do they actually work or not? dan is de vraag, deze 3 punten die we net beschreven, werkt dat ook zo in de praktijk? So sometimes, Sommige mensen zeggen no, soms, nee, but speak loud. Depends. Depends, hangt er vanaf, depends. hangt er vanaf. So I'm going to suggest if we look over the last 8 years perhaps, Als je terugkijkt naar de afgelopen 5 jaar, it doesn't really work. dan zien we dat het niet echt functioneert. And I think that's being generous if we only go 8 years, because we can go further back and see it doesn't really work. En dan ben ik nog mild, want als je verder teruggaat, dan zie je eigenlijk hetzelfde gebeuren. The idea of the popular vote and the electoral college, Het idee van het kiezen en het electorale fact that- college. however we do the math, half of the country didn't want that government in office. However far you go back, it's always around half the people don't want that government. Als je de verkiezingen hebt, er is altijd de realiteit dat de helft van de mensen het niet eens zijn met deze regering. So, for good or bad, Of het nou goed is of slecht, even though there's this high calling ook al is er deze hoge roeping that it's society that controls the government, dat de samenleving de regering samenstelt, remember those three things? de 3 dingen die we net besproken hebben. The reality is that the government controls society. De realiteit is helaas dat de regering de samenleving in zijn grip heeft. Human beings have a way of manipulating people. Mensen hebben de gewoonte om andere mensen te manipuleren. And what's even worse about that En wat daar zo slecht aan is that many of us like to be manipulated. is dat velen van ons het eigenlijk wel fijn vinden om gemanipuleerd te worden. It's an easier life to let someone else do all the thinking. Het is namelijk een makkelijker leven om het aan andere mensen over te laten, het denken aan andere mensen over te laten. So I understand a representative government works, Ik begrijp dat als je een regering hebt dat het volk vertegenwoordigt, dat zou moeten it's werken. filled with problems. Maar er zijn ook veel problemen mee And we gemoeid. need to recognize that our movement also has all of those built-in problems too. En we moeten ons realiseren dat onze beweging dezezelfde problemen kent. De organisatie Not the- van deze beweging. The leadership were voted in or not voted in. That's not the problem. Het probleem is niet zozeer dat de leiders van onze beweging niet verkozen zijn. Dat is niet het probleem. It's just that it's very difficult to have governance or representation that fully reflects the needs or the wants of the society or the members in this case. Het probleem is, of de moeilijkheid is dat het moeilijk is om een leiderschap te hebben die alle leden of alle mensen van de samenleving vertegenwoordigen. Back to our point. Terug naar ons punt. It seems that the word political is a reasonable word to use in that phrase. Het lijkt erop dat het woord politiek een redelijk woord is om te gebruiken in dit statement.
Because it's a synonym for society Want, or the want world. het is een synoniem voor de samenleving of voor de wereld. Because what really controls society and directs it is the government. Want wat de samenleving, waar de samenleving door wordt geleid, is uiteindelijk So the personal, de I'm not going to regering. spend much time on because that's relatively straightforward, I think. En het persoonlijke in dit gezegde is redelijk eenvoudig te begrijpen, denk ik. Ligt voor de hand wat dat betekent. So we're going to look at this problem from the negative, which is what we often do. We gaan dit probleem uiteindelijk van het negatieve standpunt bekijken. Dat is wat we vaak doen. We're not going to see the benefits of it. We're going to see the bad side. We gaan niet de voordelen van het systeem bekijken of van dit gezegde. We gaan de So nadelen, de negatieve each punten of us, ervan when behandelen. we look at our lives En ieder van ons, als wij naar ons eigen leven kijken and things don't go well, en dingen in ons leven functioneren niet zoals ze zouden moeten. how did I get into a bad marriage? Hoe kwam ik in dit slechte huwelijk terecht? Why have my children turned out this way? Waarom zijn mijn kinderen geworden zoals ze zijn geworden? The obvious answer is because I'm a bad parent. Het meest logische antwoord is omdat ik een slechte ouder ben. Why is my health not good? Waarom is mijn gezondheid niet goed? Because I eat bad food. Waarschijnlijk omdat ik slecht gegeten heb. Why did I not get that job? Waarom heb ik die baan niet Because I'm not gekregen? educated. Ik heb geen opleiding genoten. Because I'm lazy at school. Omdat ik lui was op school. Everything that I've described just there Alles wat ik nu zojuist heb beschreven, heb gezegd, are all personal issues, allemaal personal problems. persoonlijke problemen. They're all my fault. Ze zijn allemaal mijn eigen schuld. And if I were a better person, I wouldn't be in that mess. En als ik een beter persoon was geweest, had ik niet in deze problemen gezeten. If only I had made good decisions, Als ik alleen goede beslissingen had genomen, or I had been, we'll just leave it at that. I'd made good decisions. als ik nou alleen maar goede beslissingen had genomen. So most people view the world that way. De meeste mensen kijken naar de wereld op de manier zoals ik die net beschreef. And then someone had this thought. It wasn't the first person to have this thought. En iemand had het volgende idee. Deze persoon was niet de eerste die dat idee had. This idea has been permeating humanity for millennia. En dit idee is al sinds millennium in de wereld. But the phrase is quite recent, relatively speaking, and it's in vogue, at least in the movement. En het gezegde waar we het nu over hebben, bestaat nu voor een aantal decennia en is ook binnen de beweging bekend geworden. Because it's in vogue among radical feminists. Omdat het vaak onder radicale feministen wordt gebruikt. Sarah, Sarah, all of those things I've just described al deze dingen die ik zojuist net heb beschreven, I'm in this mess because I'm a bad person. ik ben in deze problemen gekomen omdat ik een slecht persoon ben. What does this statement say to me? Wat zegt dit statement over mij? So Sarah says she's going to apply it to her life and she's going to ask herself, so where did she go wrong? Sarah zegt, ik zal deze vraag voor mijn eigen leven toepassen en nagaan waar het bij mij mis is gegaan. Or what could she have done better so that she wouldn't be in this situation? Wat had ze beter kunnen doen om niet in deze situatie terecht te komen?
Okay, so I'll be gentle, but I think that was the wrong answer. Ik ben vriendelijk nu, maar ik moet wel zeggen dat dit Because it's not the answer you gave originally het is het verkeerde antwoord. Dit is niet het antwoord wat je me eerder gaf. when I asked you the question at the beginning. Toen ik je aan het begin dezelfde vraag stelde. Because you gave the right answer then. Want je gaf toen het correcte antwoord. So someone else. Iemand anders misschien? I'm not directly involved with this group, but I am married to somebody that is. And So- in my opinion, So someone who's married to someone who's in the movement, their opinion is, I have to get it translated, that you can't hear, I'm sorry. So we've got, in my opinion, there is no bad decision What- because you learn from a bad decision. And if you don't One learn second. from a bad decision, you have to stop, sorry. Sorry. We have a visitor. We hebben een bezoeker in ons midden. They're laughing. And he said, En hij zei, he said, there is no bad decision because we can learn from our decisions. We can learn from our choices that we've made. deze persoon zegt dat we kunnen geen slechte keuzes maken, want we kunnen altijd leren van onze keuzes. So carry on. I would say the negative point is when a person chooses not to learn from that decision. Okay, so he says the reason it's negative is because we don't choose to learn. En deze persoon zegt, het negatieve aan dit statement is dat wanneer een persoon So all of that ervoor is kiest true. niet ervan te leren. En dit alles is waar, So dit I'm klopt. responding to your point. But So I'm going to respond to your point. So all of that is true, Dit alles klopt, but it doesn't address this issue that I want us to understand. maar het gaat niet over dit punt wat ik wil dat we allemaal begrijpen. Because the power of this idea Want de kracht van dit idee, is that the reason I'm in this mess want de reden waarom ik in deze problemen verkeer, is not because of me. is niet vanwege mijzelf. Het is niet mijn eigen It's schuld. not all those choices that I made that I've given examples of. In werkelijkheid is het niet mijn eigen schuld. Het is niet al deze keuzes die ik net als voorbeeld gaf. The reason I'm in this De mess reden waarom ik in de problemen ben, is because of you folks. is vanwege jullie. This is your Dit is- fault, not my Dit is fault. alles jullie schuld en niet mijn schuld. And the reason I know that En de reden waarom ik dat weet, is because I had a secret meeting is omdat ik een geheime bijeenkomst had with some random people, met een aantal willekeurige mensen. and I asked them the same questions I asked myself. En ik heb deze mensen dezelfde vraag gesteld die ik mijzelf stelde. And lo and behold, completely different people are in the same mess that I am in. En toen vond ik uit dat al deze mensen precies dezelfde problemen hebben die ik ook heb. So we'll get a bit more specific. Laten we wat specifieker worden. They weren't totally random people. Het waren niet They were all men. willekeurige mensen. Het waren allemaal mannen. And all those men had messed up lives. En al deze mannen hadden hun leven verknoeid. And it dawned upon us, En we kwamen er toen achter ineens. the thought came into our minds, in English, it dawned upon We us, realiseerden ons ineens. we had a realization that we had been lied to. Dat er tegen ons gelogen is. Because all the women had told Want us, al de vrouwen vertelden ons. she told me, Zij heeft mij verteld. and it turned out that this other she told him, En die andere vrouw heeft het aan hem verteld.
that the reason your life is a failure dat de reden waarom jouw leven een mislukking is because you were constructed that way. is omdat je nou eenmaal zo gebouwd bent. Gemaakt bent. By design, by birth, men are just weak and feeble. Door je geboorte, door zoals je bent, zijn mannen nou eenmaal And when I looked zwak. at my fellow brothers, Toen ik naar mijn medemannen, vrienden keek, they didn't appear that way to me. leek dat voor mij helemaal niet zo te zijn. So what we all realized, Dus wat wij ons allemaal ineens realiseerden, and we could only have done that when we got together as men, konden daar alleen achter komen toen we als mannen samenkwamen. is that there's a conspiracy going on. Namelijk dat er een complot aan de gang is. Instigated by clever women Die opgezet is door slimme vrouwen who have foisted a lie upon us. die op ons een leugen, aan ons een leugen hebben verteld. And it's not my En fault, het is niet mijn eigen schuld. it's the system, Het is de schuld van het systeem. it's Het society, is de samenleving. it's the government, Het is de regering. or the word we use, it's politics. Of het woord dat wij hier gebruiken. Het is de politiek. I said I wasn't going to give too much of my own opinion, but I've probably given more than I should have done. Ik zei dat ik niet mijn eigen mening zou geven, maar ik geloof dat dat me niet is gelukt. But to redeem myself, I think that's what Sarah said at the very beginning. Maar om eerlijk te zijn, ik denk dat dat ook is wat Sarah aan het begin zei. The reason each of us are in this De situation reden waarom wij ons in deze situatie begeven. it's not because we made all of these bad decisions and we can rectify them. Het is niet omdat wij allemaal verkeerde beslissingen hebben genomen en we ze niet meer kunnen terugdraaien. It's that politics or the system is inherently opposed to us, against us. Het is omdat het systeem in zijn geheel tegen ons is. So obviously I flipped all of our story around. Het mogen duidelijk zijn dat ik het verhaal compleet omgedraaid heb. Because I wanted us to see the absurdity of the situation. Want ik wilde laten zien de ernst van de situatie. So just for everybody online, we've got poor signal here, and I apologize for that. Iedereen online, ik wil iedereen even weten dat we hebben een erg slecht So I wifi-signaal turned the hier. story round Sorry because I daarvoor. wanted to see the absurdity or the silliness of this. Ik heb het verhaal omgedraaid omdat ik de absurditeit van de situatie wilde beschrijven. Because in the real world, it looks so normal, Want in de echte wereld lijkt het alles zo normaal. people, women, actually believe the problem is them. Mensen, vrouwen in het bijzonder, denken werkelijk dat het probleem bij hunzelf ligt. This problem has been going on for so long, Dit probleem, 6 millennia. dit probleem is al voor 6000 jaar aan de gang. It's ingrained in women Het is bij vrouwen zo ingebakken, and men en bij mannen, that this is normal. dat dit alles gewoon normaal is. And I know we speak about culture as opposed to religion, En ik weet dat we vaak spreken over cultuur in I plaats think van I've spoken religie. about them as the same coin, but the two faces of that En coin. ik meen me te herinneren dat ik in het verleden gesproken heb over deze twee dingen als twee zijden van dezelfde munt. Because whether you go to the priesthood of the family of Aaron, Of je nu naar de priesters gaat in de familielijn van Aaron, or you go to evolutionary biology, of je gaat naar evolutionaire biologie, you always get to the same place. uiteindelijk kom je op hetzelfde conclusie uit.
that human brains are gendered. Namelijk dat het menselijk verstand, het menselijk brein, per gender verschilt. That by design, Dat we door men and women are fundamentally different. dat we anders gemaakt zijn. Dat mannen en vrouwen biologisch So let van me give elkaar an verschillen. example. Laten we een voorbeeld bekijken. My personal position, my situation that I find myself in, Mijn persoonlijke situatie, waarin ik mezelf bevind, all the examples I gave earlier, alle voorbeelden die ik zojuist gaf eerder, they're rooted in my societal or political situation. ze zijn gegrond in mijn situatie, mijn politieke I'm married positie. Ik ben getrouwd and I'm in a relationship that has domestic violence. en ik ben in een relatie waarin huiselijk geweld plaatsvindt. Which means 99% of the time I'm a woman. Dat betekent dat in 99% van de gevallen ik een vrouw ben. So why is that domestic violence going on? Dan is de vraag, waarom is er hier sprake van huiselijk geweld? Waarom gebeurt dit? I know we sort of call it, we attribute this to cars, but maybe I just married a lemon or someone who was bad. Misschien is het omdat ik gewoon de verkeerde persoon ben getrouwd. Linda, why am I in this situation? Hoe komt het dat ik in deze situatie verkeer? Go ahead. Society room. Because society blamed women for everything. De samenleving geeft de schuld aan vrouwen voor alle dingen die verkeerd gaan. Society. Yeah. So men feel enabled or they have a right Mannen denken dat ze het recht hebben. to get back at women. Denken dat ze het recht hebben om vrouwen de mond te snoeren. Anything else? Okay, so that's why that violence happens. En dat is de reden waarom dit geweld plaatsvindt. Kathy? Kathy? I just want to say that in my experiences with the women I've known involved in those situations, they were raised, abused, or violence perpetrated upon them as children. So Kathy said that she knows women who are in that situation. Kathy zegt dat zij vrouwen kent die in deze situatie verkeren. And more often than not, En vaker they dan were niet, brought up in abusive families. vaker wel dan niet, zijn deze vrouwen opgegroeid in families waar ook misbruik plaatsvond. And those women don't know any different. Deze vrouwen weten niet beter. Just a personal situation is, I mean, a friend. I won't go to personal ones if that's okay. I mean, they go, and I know people that will continue even when they were almost killed. So when they're in those bad marriages, Wanneer zij in deze slechte huwelijken zich bevinden, they remain in those situations. They remain in that bad relationship. dan blijven ze vaak in die slechte relatie, in dat slechte huwelijk. So we spoke about the women in that relationship. Omdat ze niet beter weten. We hadden het nu over de vrouwen in dit slechte huwelijk. Never heard anything about the men. Ik heb het nog niet over. Ik heb nog niks over de mannen gehoord. Well, why are the men doing that? Waarom doen de mannen dit, Bob? Wrong expectations. The men have wrong expectations. Deze mannen hebben verkeerde verwachtingen. Carol?
So men don't speak, they don't know how to communicate. Mannen spreken niet. Ze weten niet hoe ze moeten communiceren. Okay, so I just want to add to that. I agree with those Ik answers. ben het daarmee eens met deze antwoorden en ik wil er nog iets aan toevoegen. I think what we need to get to grips with Ik denk dat het belangrijk is om het volgende ook te begrijpen. is that this is not a feeble woman marrying a bad man. Namelijk, het is niet zo dat dit een zwakke vrouw is die een slechte man getrouwd It is. is that, Het is dat wel, misschien. but that's the personal Maar dynamic. dat is het persoonlijke aan dit verhaal. But it's not one couple or two or three. Het is niet één stel, of twee of drie. This is systemic. Dit is systemisch. And depending on how you want to define abuse or what grade you want to give it, it's the majority of marriages. En afhankelijk van hoe groot je het misbruik maakt, uiteindelijk komt het erop neer dat de meerderheid van de huwelijken, dat daar So you misbruik come to plaatsvindt. two conclusions. Dus we kunnen tot twee conclusies komen. Whether you're a religionist or a Of secularist. je nu religieus bent of niet. It's either by design Het is of zo gemaakt, zo ontwikkeld. So this is the way human beings are constructed. Dit is zoals mensen zijn gebouwd. That men are inherently violent by design. Dat mannen nou eenmaal gewelddadiger zijn. Dat ze zo zijn gemaakt. And women are passive. En dat vrouwen passief zijn. So you either go down that model, Of je moet dat model gebruiken. or there's another model, Of je gebruikt een ander model. which is what? En hoe ziet dat eruit? So Alyssa said choice. Alyssa zegt keuze. And I'm going to suggest it's not choice. En ik zeg nee, het is niet keuze. I'm going to suggest those men are not making a choice to be violent to their wives. Ik stel voor dat deze vrouwen, of deze mannen, er niet voor kiezen om If it gewelddadig was te that zijn. simple, it would be easily fixable. Als het zo eenvoudig zou zijn, dan is het ook makkelijk op te lossen. Kathy. Say the first bit. Go to the government and make it political. So we should look to the government and see it's a political issue. We moeten kijken naar de regering en zien of dit een politiek thema is. Bob? Politiek probleem. Humanity's been marinating in society's undue influence. So human beings have been victims for millennia of society. Mensen zijn al millennia, al 6000 jaar, slachtoffer van andere mensen. Sarah. So Sarah said it's bad training from childhood. Sarah zegt, het is een slechte opvoeding van kinds af aan. Whose fault is that bad training? Wiens fout is dat? Maybe if Deze slechte opvoeding? so that his parent. So the parents are at fault? Well, Dus is het de schuld van de ouders? I would say sometimes yes. So if it's, Sarah said yes, Sarah zei ja, het is de schuld van de ouders. so if it's the parents' fault, it's personal. Als het dus het probleem van de ouders is, dan is het een persoonlijk probleem. It's not Dan political. is het niet politiek. Sorry? That was So Sarah said the personal and the political are the same. Sarah zegt het persoonlijke en het politiek zijn gelijk aan elkaar. They can't be the same because what happens in society, 7 billion people isn't me.
Het kan toch niet hetzelfde zijn? Dat wat er in de samenleving gebeurt, 7 miljard mensen, is toch niet But they are related, for de dingen die sure. ik ook ervaar? Is toch niet mijn probleem? Okay, so we've spoken about society in a general way, but it's not like that, is it? We hebben nu over de samenleving gesproken op een algemene manier, maar dat is niet de realiteit. This is men against Dit women. is mannen tegen vrouwen. Daar is waar we het nu over That's hebben. what we're really speaking Dat is waar we about. het nu over hebben. But part of the problem when we go down that narrative Maar een deel van het probleem is that men are as much a victim of this issue as women are. is dat mannen net zo groot een slachtoffer zijn als dat vrouwen slachtoffers Because of zijn. the bad upbringing that Sarah mentioned. Vanwege de slechte opvoeding. Okay, so when there's domestic violence going on, Als er dus als er sprake is van huiselijk geweld, yes, it's a personal dan issue. is dat, ja klopt, dan is het een persoonlijk probleem. Not all men are abusers and not all women are abused. Niet alle mannen zijn daders en niet alle vrouwen zijn slachtoffers. But if we don't see what's going on at the individual level as a wider societal problem, Maar als we daar alleen naar kijken als een persoonlijk probleem en niet als een probleem van de samenleving, there's no way of fixing that problem. dan kunnen we het probleem ook niet oplossen. We have to see this as a systemic problem. We moeten hier naar kijken als een probleem van de samenleving, als een systematisch probleem. So you've probably heard of the term institutional racism or systemic racism. Je hebt vast wel eens gehoord van systemisch racisme of institutioneel racisme. David, what does that mean to you? Institutional or systemic racism? David, wat betekent dat? Institutioneel racisme of systematisch racisme? It's the core of society. And people don't even realize that this is how they act. So David said this is the core of society. David zegt, dit And is... people don't realize how they act. David zegt, dit is dat mensen niet weten hoe ze handelen. Goes up and down, will change society. And that issue runs all the way through society from the top to the bottom. En dat zie je overal in de samenleving, in de top en in de lagere segmenten van de samenleving. Okay? So I don't want to give examples particularly, Ik zal geen voorbeelden geven op dit moment. but you may not be racist yourself, Misschien ben je zelf persoonlijk niet but you work for an een organization racist, or a maar government misschien werk je wel voor een organisatie of voor de regering, voor de that approaches overheid. the problem based upon race. Dat een bepaald probleem probeert aan te pakken, gebaseerd op Therefore, ras. even though you personally may not feel that way, the system or the company that you work for or society that you work for forces you to make decisions that are not good. Misschien ben je dus zelf geen racist, maar je werkt misschien wel voor een organisatie of voor de overheid die je ertoe dwingt om bepaalde keuzes te maken die racistisch zijn. So we'll talk about the same issue, but we'll digress slightly. We blijven over hetzelfde onderwerp praten, maar we nemen een kleine afslag. Is capitalism opposed to feminism? Is het kapitalisme in tegenspraak met het One person feminisme? says yes, Iemand zegt ja, one person says no, iemand zegt nee. so we're not sure between ourselves.
Dus we weten het, deze groep is het niet So eens. I have an idea of what capitalism is to me, but everybody may have their own views. Ik heb een idee over wat kapitalisme is, maar misschien hebben jullie daar andere ideeën over. So you have a company, it's I think you call it incorporated or limited or public company Ja. on the stock exchange. Er is sprake van, je hebt een bedrijf, een BV, een privaat bedrijf. So it's not a state-owned enterprise. It's a privately owned Het is een enterprise. privaat bedrijf, niet eigendom van de staat. What drives that company? What's the driving force behind that? Wat is de drijfveer, of de drijvende kracht achter dit bedrijf? Wat motiveert dit bedrijf? Someone say anything over here? Profit? Iemand zegt winst. Profit. Winst. Taking advantage of the situation. So Bob said taking advantage of the situation, which sounds bad. Bob zegt voordeel uit een bepaalde situatie trekken. En dat klinkt When erg they say negatief. profit, that sounds pretty good to me. Winst klinkt heel positief, klinkt So iets I goeds. don't want to put any morality on it. Ik wil er geen moraal stempel op Zo. drukken. This company that's on the stock exchange is driven to make money, to make Door profit. dit bedrijf dat op de aandelenkoers actief is alleen maar gemotiveerd om winst te maken. Om geld te verdienen. Is that right or wrong, Bob? Is dat iets goeds of is dat iets Not verkeerds? wrong. Bob. It's not wrong for not keep the advantage of people in the process. But again, you need morality out of it. So in that sense, it's not wrong. So in that sense, it's not wrong. It's all good. Het is niet verkeerd om geld te maken volgens Bob. And I want to remind everyone here Ik wil iedereen eraan herinneren that all your pensions are derived from this process. dat al de pensioenen die jullie ontvangen gebaseerd zijn, verkregen worden You give money into the bank, verkregen worden whether it's door het kapitalistische short-term systeem. or via a pension, Het geld op de bank of het geld, pensioengeld, pensioenfondsen, you're buying into the capitalist model. dan accepteer je in feite en dan bevind je je in het The only kapitalistische thing you model. care about Enige waaraan je, wat je belangrijk vindt, is that Apple makes a profit forever, dat bedrijf Apple, winst maakt, so that you can get a pension at the end of the day. dat jij aan het einde van je leven een pensioen kunt krijgen. And by the way, when you give your money to Social Security, that mechanism is exactly the same. En als je je geld aan sociale zekerheid geeft of daarvan verwacht, dat is gebaseerd op hetzelfde kapitalistische systeem. So the problem obviously is, Het probleem is, uiteraard, with that model, met dit model, if you hire a woman, als je een vrouw, that woman is a liability. Perhaps on various levels, but the most obvious one is what? Childbirth, pregnancy. It's Pregnancy. the obvious one. hetgene waar vrouwen goed voor zijn, wordt over het algemeen gezegd, is het krijgen van And it's kinderen. not just the 3 months of pregnancy that they're going to be off work. Het zijn niet alleen de 3 maanden die vrouwen niet op het werk actief zijn als ze een kind gekregen hebben. It's not, whatever the number is, it's not the 6 months after birth that she's going to take off work. Het is ook niet, het is niet de 3 maanden voor dat ze
een kind It's krijgt. not just that 9 months, Het zijn ook niet de 6 maanden daarna. Zijn niet deze 9 maanden. because the company recognizes that she's going to be distracted. Want het bedrijf For the next 18 years. begrijpt dat als ze een vrouw in dienst nemen, dat ze So she affects the bottom line. afgeleid wordt in de komende 18 jaar. Want ze heeft kinderen. The profit. De winst. She affects the profit. I've spoken about capitalism, but whether you go to Russia or China, We hadden het net over het kapitalisme, maar als je naar Rusland gaat of naar China or some Latin American country, of in Zuid-Amerika, South America, I should say South American country. So whether you go to socialism or communism, als je naar het socialisme of naar het communisme kijkt, don't be deceived by their lies, moeten we uitkijken dat we niet misleid worden door hun leugens. because they're all driven by the same mechanism. It's all about profit. Dan is dat alles gedreven door hetzelfde mechanisme, namelijk winst. And what does radical feminism teach? What is radical feminism, the model? What does that mean to you? En als we kijken naar het radicale feminisme, dat model, wat betekent dat dan voor ons, voor jou? I said, are you a radical feminist? You said, yes. What does that mean? Als ik vraag aan jou, ben je een radicale feminist? Dan zeg je ja. Maar wat betekent dat dan? And remember, the person is political. We're talking about politics now, or society. At that level, what does a radical feminist do? En dan wil ik een antwoord op politiek gebied, niet een persoonlijk antwoord. Wat is het radicale feminisme? What does that society look Wat like? doet het? Hoe ziet zo'n samenleving gebaseerd op radicaal feminisme eruit? Linda? Something different from cultural. We're not going to give in, you know. I'm going to stop you there. My question is, we worked out what capitalism is, what that society looks like. Mijn vraag is, we hebben eerst gekeken naar het kapitalisme. En we hebben gezien hoe It's about profit, wat dat betekent. Het gaat om winst. to make sure everything sort of moves along smoothly. Dat alles voorwaarts gaat, blijft gaan. But we see people get hurt by that. Maar we zien dat mensen daardoor pijn lijden. So what's the radical feminist society look Dus like? hoe ziet een samenleving van radicale feministen er dan uit? So Linda said a radical feminist society is, she said like, I'm just going to take the like out, is socialism. Linda zegt dat een radicaal feministische samenleving socialistisch is. Socialisme. So you would say radical feminism is socialism. Dus ze zegt radicaal feminisme is socialisme. Okay, anyone else? Oké, is er iemand anders die nog gedachten heeft? Alyssa. Alyssa? So Alyssa says advocate human rights over profit. Dus een radicaal feminisme is mensenrechten boven winst. So I guess in our little group, a few of us, maybe a quarter, I don't know the number, are retired. Een aantal van ons in deze groep zijn gepensioneerd. Can you put your hands up if you were willing to lose half of your pension, whatever your pension number is, half of that to follow Alyssa's suggestion? Zou je je hand op willen steken als je de helft van je pensioen wilt kwijtraken als we ons gaan committeren aan het systeem van Alyssa? Only the ones who have... Alyssa said we should put human rights over profit.
Alyssa zei, we moeten mensenrechten boven winst. And I've asked the people Markeren. who are receiving a pension, would they be willing to only have half of that pension to fulfill Alyssa's dream? En ik heb hier mensen gevraagd, zijn jullie bereid de helft van jullie pensioen op te offeren om de droom van Alyssa waar te maken? Okay, so I've got no hands up. Ik heb hier geen mensen die hun hand op hebben opgestoken. Oh, I've got one hand up. One person said yes, they would. They'd be willing to half their pension to have human rights upheld. Ik heb hier één persoon die zijn hand op heeft gestoken, die bereid is de helft van het pensioen op te offeren om mensenrechten voorrang te geven. Bob, you would say yes, you would, or? No, my thoughts are going elsewhere. I want to keep on. Okay. So I don't know how many people here are retired, but only one person has said they'd be willing to do that. Ik weet niet precies hoeveel mensen er hier met pensioen zijn, maar er is in ieder geval één persoon die hier de hand op heeft gestoken. Die bereid is dat te doen. And fundamentally, that's the problem that we are facing. Fundamenteel gezien is dit het probleem waar we mee te maken hebben. That when we look at radical feminism, Dus als we naar het radicaal feminisme kijken, and I'm not saying this is the definition, en ik zeg niet dat dit nou de definitie was, but Alyssa has suggested that radical feminism is human rights. Alyssa heeft voorgesteld dat radicaal feminisme mensenrechten is. And as soon as you prioritize that, En it hurts financially. En zodra je de mensenrechten het belangrijkste element maakt, dan doet dat financieel pijn. And even though we love the theory, En ook al hebben we de theorie misschien lief, maybe we don't relish the reality. maar misschien hebben we in de praktijk denken we daar wel anders over. And that's something that we have to really get to grips with personally and as a movement. En dat is waar we persoonlijk grip op moeten krijgen. En ook als een Because it's beweging. not just about money. I've just targeted money. That's only one issue. Ik heb het nu over geld gehad, maar het gaat niet alleen om geld. Geld is een onderdeel hiervan. Because to turn a large ship around is not only slow, it has to be done. It takes a long time for that to happen. Om een heel groot schip een bocht te laten maken of om te laten keren, gaat niet Many changes need to happen. alleen heel langzaam, maar is ook erg moeilijk. Veel veranderingen moeten er plaatsvinden. And I think as a movement, our issue isn't financial. Ik denk niet dat met betrekking tot deze beweging dat het probleem niet zozeer financieel is. Because we're not an incorporated company, so it's not. We don't have a financial model. Onze beweging draait niet op een financieel model. We hoeven geen winst te maken. But we're not doing well on other aspects about switching from a capitalist model to a radical feminist model. Maar we doen het niet zo goed op andere gebieden. In het switchen van een kapitalistisch model naar een radicaal feministisch model. Because capitalism isn't just about the bottom line. It's not just about profit. I targeted that one because it's easy. Kapitalisme is namelijk draait niet alleen om winst. Ik heb deze eruit gelicht omdat het een makkelijk voorbeeld is. Maar het is niet het enige. I'm just going to deal with one more, if I can remember. Kathy? Ik wil nog één voorbeeld noemen. Zometeen. You had your hand raised, yeah. Well, my question was. Kathy had een vraag. Okay, so Kathy's asking, does socialism work? Kathy vraagt, socialisme, werkt dat? So Linda mentioned that radical feminism looked like socialism. Linda had eerder gezegd dat het radicaal feminisme eruit ziet als het socialisme. And I didn't go down that route to unpackage that or deconstruct it. Ik heb dat
antwoord niet verder opgepakt en verder uitgelegd. But I know that many people would have their doubts about the validity of a socialist model. Ook al weet ik dat veel mensen twijfel hebben over de validiteit van een socialistisch So I was going to model. explore that, if that's okay. Dus ik wilde dat niet verder ontleden, als je dat prima vindt. Perhaps my answer different, but. Yeah, social communism. Communism, that's more. So Kathy said that capitalism, socialism, communism doesn't work. None of them work. Cathy zegt dat socialisme, kapitalisme, communisme, geen van beide, geen van alle I think earlier I werken. did suggest that they're all based around making money, even though that they profess that they're not. En ik heb eerder gezegd, ook al beweren ze misschien anders, het draaien al deze systemen op het maken en het winst maken, het verdienen van geld. Another problem with the capitalist Een model ander probleem met het kapitalistische model, is it's based upon an evolutionary model. het is gebaseerd op een evolutionair model. Carol, you said yes. What do you think that means to you? Wat betekent dat volgens jou? Okay, that's fine. So I'll tell you my thoughts. Ik zal je... The evolutionary model is built upon one premise, even though they say it's not. Het Anymore. evolutionaire model is gebouwd op één veronderstelling, ook al beweren ze tegenwoordig dat dat niet zo is. It's survival of the fittest. Het is de overleving, de sterkste overleeft. And that's what capitalism En dat is. is ook wat het kapitalisme is. And I think if you spent the time, if we discussed it, we would see that this organization, this movement is built upon that model, survival of the fittest. En als we goed kijken naar onze beweging, dan is ook onze beweging gebouwd op het model dat de sterkste overleeft. De survival of the fittest. How do you, Bob denies that. Bob says no, he didn't see it. Bob is het daar niet mee eens. I'll give you my evidence. En ik zal het bewijzen. I could be wrong. Misschien heb ik het mis. Leadership in this movement were never voted upon. De leiders in deze beweging, als daarop gestemd wordt, How do you become a leader in this movement, a mover and a shaker? hoe word je een leider in deze beweging? You know more than others. You know more than others. Als je meer dan andere mensen weet. So either you've got more presence, Je bent misschien meer aanwezig, you've got more je skills, hebt meer vaardigheden, or you're a better teacher. of je bent een betere leraar. I think they're all facets of the fittest people. En ik denk dat dat een definitie is van dat je de sterkste bent, de fittest. Are the ones that get percolated up to the top. Dat zijn degenen die zich aan de top begeven. That's what I meant by survival of the Dat fittest. is wat ik bedoelde met de sterkste overleeft, de survival of the fittest. Now what do you think, Bob? En nu Bob, wat denk jij? The movement may well be unduly influenced by cultural and society. It's not the way God wants it to work. So before I translate that, are you saying we're not doing well? You agree with me that we should be better? Or I'll translate all this in a minute. We need to recognize complete equality, and that doesn't even fit in any of the other models that the world functions under. Like you said, turning the ship around, how much time would it take to do that?
So Bob says we shouldn't be influenced by society. Bob zegt dat we niet, dat deze beweging, dat wij niet beïnvloed moeten zijn, We worden shouldn't be door de following samenleving. its models, its We moeten premises. de modellen en systemen van de wereld niet overnemen. We all agree on that. Daar zijn we het allemaal over eens. My question is, are we doing well or not well in this Mijn movement? vraag is, gaat het goed in deze beweging? Not so well. So Bob agrees we're not doing well. Bob is het ermee eens dat het beter kan, dat het niet goed gaat. I want to ask one last question before we close. Ik wil de volgende vraag stellen. So we all agree that survival of the fittest is our model. Dus we zijn het er allemaal over eens dat de sterkste overwint is My ook ons second model. question is that good or bad or necessary or what else can we do? So Mijn volgende vraag is, het model dat de sterkste overleeft, is dat iets goeds? Is dat iets I made verkeerds? it sound all negative. Het klinkt misschien heel negatief. Kunnen we het ook beter doen? Kunnen we iets anders bedenken? Only the best people get the high places. Alleen de beste mensen krijgen de hoge posities. Is that bad? Is dat slecht? Is it wrong? Is het verkeerd? Quick show of hands. Sarah, wrong? Sarah says yes. Wrong. Het is verkeerd. Ja, Wrong. verkeerd. Mensen zijn het erover eens. Dat is niet goed. It's right. Oh, het is correct. Dat is wel goed, zegt iemand. Not sure. Ik weet het niet zeker, zegt iemand anders. Right. Het is oké. Right. Het is goed. Right. It is important that those people take proper morals with them. Sure. We want good leaders, Yes. but they've got to be clever, And competent. They have to take morals that will help everybody with them when they're at the top. Because if they take morals that will not help everybody, then it becomes a negative impact on the entire community. Good. So I say that it's right under a great condition. So David says it's right. Sorry, I don't remember your name. Right. And Ron said it was okay as long as people are morally good. David zegt dat het prima is. En Ron zei dat het ook een prima systeem is, zolang mensen moreel goed zijn. That God is the one doing the percolating and raising the leadership. It's not just secular, like, oh, they're smarter, you know, and I agree that's part of the equation. So Bob says, sorry, David said, that system is good. David zei, het systeem is goed. The survival of the And the fittest. reason it's okay is because God is doing the filtering. En de reden waarom het goed is omdat God uiteindelijk de selectie maakt. My only response to that, I wish it were true. En mijn enige reactie is, ik wou dat het waar was. Kathy, is it good or bad, this system we have? Kathy, is het goed of slecht, dit systeem van the survival of the fittest? Kathy says she wasn't sure. Kathy zegt, ik weet het niet. Okay, so we've got a mixed response here. We hebben hier een gemêleerde reacties, verschillende reacties. Individually, we're all radical feminists. Individueel zijn we allemaal Apparently. radicale feministen. Althans, dat zeggen we van onszelf. But politically, Maar politiek gezien we don't have the same view of what radical feminism is. Maar politiek gezien hebben we niet allemaal hetzelfde idee over wat radicaal feminisme werkelijk is. And that should be troubling to us. Dat zou ons moeten storen. And this is not a criticism. Dit is geen kritiek. The best that anybody got to about describing radical feminism
op de beste manier waarop we radicaal feministen tot nu toe hebben kunnen beschrijven. Besides the human rights model, Behalve het mensenrechtenmodel. when a description was given to it, the closest we got was socialism. Het dichtstbijzijnde waar we tot nu toe zijn gekomen is de definitie socialisme. So, one of the points I want us to see Een van de punten die ik wil dat we is that zien, this movement is dat deze beweging does not know what radical feminism is, geen flauw idee heeft wat radicaal feminisme is. beyond the personal. Behalve op het persoonlijke gebied. And that's really important, I think, for us to have that realization. En ik denk dat het belangrijk is dat we ons dat realiseren. Okay, we're going to close now, but I just want to bring things together. Ik wil gaan afsluiten, de tijd is op. Even wat samenvatten. We had a personal question. We hebben een persoonlijke vraag, daar begon dit alles mee. Can I go to class on the Sabbath? Kan ik naar school op de Sabbat? And I suggested that this was a political question, En mijn voorstel was, ik stelde voor dat deze vraag een a politieke societal one. vraag is. of Of course. een vraag vanuit de samenleving. Society, the definition meaning this movement. That's the context of Een society. society, de maatschappij, met betrekking tot deze vraag, is de beweging. I suggested, Ik stelde voor, and I think I've been proven correct, ik heb gezegd, en ik denk dat ik bewezen heb dat het klopt. I'm just going to say movement instead of political now. En ik zeg nu beweging in plaats van politiek. This movement's views on the Sabbath are changing. De inzichten met betrekking tot de Sabbat veranderen It's not one person's question about food. in deze beweging. Het gaat hier niet om één persoon die een vraag stelt over eten of over de Sabbat. Another person's questions about education. Iemand anders stelt een vraag over onderwijs. A third one about work. Een andere persoon stelt een vraag over werk. Or a fourth person's question about cleanliness. En een volgende persoon stelt een vraag Being clean. over gezondheid, over hygiëne. Bathing on the Sabbath. Het douchen op de Sabbat. These are not individual personal issues. There's a political or movement-wide change happening. Dit zijn geen individuele vragen. Dit is een probleem dat zich binnen de beweging overal I'm not saying it's good, aanwezig is. and I'm not saying it's En ik bad. zeg niet dat dit een goede ontwikkeling is of dat dit een slechte ontwikkeling is. I'm not saying it's right, and I'm not saying it's wrong. Ik zeg niet dat dit goed is en ik zeg ook niet dat het verkeerd is. But many members, as they comment in, are making those positions that it's right, it's wrong, it's good, it's bad. Maar er zijn veel mensen in de beweging die al commentaar maken over dit is correct, dit is niet correct, dit is verkeerd, dit is goed. And I gave some evidence. People might not see it as evidence, but at least I gave context of why I think it's a political or a societal or a movement issue. En ik denk dat zij ook bewijs daarvoor hebben aangeleverd. Dat het bewijs dat het een politiek probleem is. Een probleem binnen de beweging. Niet een persoonlijk The probleem. reason I En de gave reden die ik daarvoor gaf. is that in Spiritual Gifts, chapter 33, Spiritual Gifts, volume 1, chapter 33, Want in Geestelijke Gaven, het boek Geestelijke Gaven, volume 1, hoofdstuk 33. which is the same as early writings, En dat is hetzelfde boek dat in Eerste Geschriften staat. no chapter number, chapter title, The Sins of Babylon. Er is geen hoofdstuknummer, maar het hoofdstuk daar heet De Zonde van Babylon. Ellen White says the sin
is what? Daarin zegt Ellen White dat de zonde... Wat is de zonde die Ellen White daar It's the beschrijft? sin of slavery. De zonde van Babylon is slavernij. 3 chapters later, Maar 3 hoofdstukken later, in in 36, hoofdstuk 36, the time of trouble, de tijd der benauwdheid, she says the reason you're in de trouble reden dat je in de problemen bent, is not because you're a slaveholder Is- or an is abolitionist. niet omdat je een slavenhouder bent of omdat je een abolitionist bent. Obviously, the context would be because you're an abolitionist. De context zou zijn dat je een abolitionist bent. The context is Maar Sabbath. dus de context in dit hoofdstuk is de Sabbat. And so there's this dichotomy or problem En nu hebben we dus dit probleem. between Ellen White's model of, we'll call it the 1850 history, We hebben hier het model dat Ellen White ons geeft van de geschiedenis van 1850 and the model that we en have, het model dat wij hanteren. where the test Waarin wij zeggen, dit is de test. is, we'll call it human rights or equality, Wij zeggen, het zijn de test is mensenrechten or of sexism, gelijkheid of seksisme. and the Sabbath is just an appendage. En de Sabbat is enkel, It's some added thought. is enkel een toegevoegd, And as soon as you start doing that, is gewoon een bijhangsel, is ook belangrijk. Maar I think, I don't know what you think, but we get into theological, doctrinal, prophetic problems. Ik denk dat als we dat doen, dat we dan een profetisch en een doctrinaal in de problemen komen. But that's the concern that I Dat have. is de zorg die ik heb. Let's close with prayer. Laten we met gebed afsluiten. Dear Lord, Lieve Heer, I believe each of us understands what it means to be a radical feminist. ik denk dat iedereen hier begrijpt wat het betekent om een radicale feminist te zijn. As it relates to our personal autonomy, Als het gaat om onze persoonlijke verhoudingen. I want to be treated fairly and equally. Ik wil eerlijk en gelijk behandeld worden. I thank you that you treat me that way. Ik dank u dat u mij zo behandelt. I want to treat my fellow members that way too. Ik wil mijn vrienden in de beweging ook zo behandelen. But we have been taught, Ons is geleerd, and I believe, en ik ben ervan overtuigd, that the political is the personal. dat het politieke persoonlijk is. But I don't know what a radical feminist movement looks like. Ik weet niet hoe een radicaal feministische beweging eruit ziet. I don't know how to construct one Ik weet niet hoe je er een maakt. from the ashes of this current model that we live in. Vanuit het model dat we nu hanteren. My prayer, Mijn gebed is, I hope it's the prayer of each en of ik us, hoop dat het gebed is van een ieder, is that you would give us the wisdom and the foresight dat u ons de wijsheid en het inzicht the geeft, understanding and the strength het verstand en de kracht to make those changes. om deze veranderingen te maken. We need to understand, We moeten begrijpen, but above all, we need to have wisdom maar meer dan dat hebben we wijsheid nodig. to correctly apply the information that we need to have. Om de informatie die we nodig hebben correct toe te passen. Help us to become radical feminists
as a movement Help ons als een beweging radicaal feministisch te worden. and to stop seeing this as a personal issue. En dat we stoppen hiernaar te kijken als een persoonlijk probleem. In Jesus' name, amen. In Jezus' naam. Amen.